Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Zelensky is deze week gevraagd door een journalist of ze in de Krim gaan landen. En Zelensky zei, ja, ik hoop het. Ook is er, en dat is dan eigenlijk vannacht gebeurd, is er een filmpje vrijgegeven waar je mariniers ziet oefenen met kleine landingsvoertuigen. Vaartuigen moet ik zeggen. En ja, dat geeft toch wel aan dat ze in ieder geval landingen voorbereiden. Nou, dan is de vraag, gaat dat naar de Krim? En een van de bloggers die ik volg, die gaf al aan van ja, ik hoop het en dat ze daar dan een stadje gaan veroveren. Ik denk het niet. Maar goed, daar wil ik het dus nu over hebben. Waarom denk ik dat dat niet gaat gebeuren? Aan de andere kant, alles is mogelijk met Oekraïne, want ze weten altijd te verrassen. Maar we gaan even naar de Deep State Map. Nou, we zijn hier in de Deep State Map en we zien hier dus Gerson, we zien hier Krinky, daar liggen al die Russen eromheen, want dat is zo'n succesvolle landing geweest. Zou nu Oekraïne in de Krim landen, dan moeten ze helemaal van Odessa hier naartoe, ook voor het eventueel aanvoeren van nieuw materiaal, nieuwe mensen. Dat gaat gewoon niet gebeuren. Veel slimmer zou zijn als Oekraïne hier zou landen. Dan kunnen ze namelijk deze hele punt veroveren en ook verdedigen. Dus ik zou het wel weten, ik zou hier vandaan beginnen, het hier opbouwen en dan ook echt opbouwen om te blijven en het dan uitbouwen om verder naar het oosten toe op te trekken. Dit is voor de Russen het verste weg, het moeilijkste aan te leveren. Hier kunnen ze hun logistiek zo, ja, daar is het slechtst. Dus dan is het logisch dat je dat hier doet. Tevens maak je dan dat hier de havens die hier liggen, dat je die weer bereikbaar maakt. Al zou het maar zijn voor je landingsschepen, maar hier liggen een paar prachtige havens die je kan gebruiken om de logistiek naar het bezette gedeelte op te zetten. Dus ik ben er wel uit. Het zou ook passen bij het feit dat je hier zo'n klein eilandje hebt veroverd een paar weken geleden. Dus in die zin, ik denk dat het hier is, maar wat ik al zei, Oekraïne weet steeds te verrassen. Waar zou het ook kunnen? Ja, dat is hier. Ja, dit hele deel is bijna niet verdedigd door de Russen. Er liggen bijna geen legereenheden. Dus, maar dan zou het een tijdelijke overzetting zijn. Dus dan is het een kwestie van plaagstootjes, zoals hier bij Krinky hebben gedaan, wat een enorme plaagstoot werd. Maar dat zou je natuurlijk hier ook allemaal kunnen gaan doen. En dan steeds op andere plekken, waardoor die Russen steeds meer soldaten moeten inzetten. En hier dus eigenlijk een permanente stationering van soldaten moeten hebben. Want dat zou natuurlijk voor Oekraïne veel beter zijn als die Russen hun soldaten beter moeten spreiden. Want nu zie je, die Russen kunnen hier concentreren en hier concentreren. En als ze dan naar beneden en naar boven gaan, zien we ze hier concentreren en hier. Als je het nou zorgt dat ze van hier tot en met daar moeten liggen, dan wordt de lijn voor die Russen veel groter. En ik denk dat dat een slimme zet is, want nu zien we dat Oekraïne hier aan het verliezen is. En dat is omdat ook de Russen hier een enorme concentratie aan mensen en materieel hebben. Dat is bijna niet te houden. Dat is zelfs voor een sterk leger bijna niet te houden, laat staan voor Oekraïne, wat het moet doen met tweedehands spul van het Westen. Dus ja, dan moet je zien te voorkomen dat de Russen in staat zijn om zoveel mensen bij elkaar te brengen. Nou, dat kan dan met die landingen, maar wat ik al zei, ik verwacht niet dat het in de Krim gaat zijn. Misschien wel plaagstootjes, dat je met 1 bootje of 2 bootjes eventjes een radarstation kapot maakt. Maar die kans dat je dan terugkomt met die mannen is zo klein, want ze moeten zo'n eind terug en ze vallen zo moeilijk te dekken. Dus ik hou het op hier. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. De nieuwsbrief gaat over de maatschappij, de aandelenbeurzen, de economie en over soms ook Oekraïne of politiek. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!